Samen hebben we heel veel gewonnen, maar we hebben samen ook veel verloren. Ik ben 7 keer Nederlands kampioen geweest in de shorttrack. Ik ben Europees kampioen geweest, een paar keer tweede en derde. Mijn broertje is verschillende keren Nederlands kampioen geweest en een paar keer tweede en derde. Vorig jaar had mijn broertje zich geplaatst voor de WK langbaan, wat gewoon een wereldprestatie is. Ja, maar we hebben ook ongelukken meegemaakt met z'n tweeën. Ja, Jeffrey. Mijn broertje die is vorig jaar, die heeft een engeltje op zijn schouder gehad. Die heeft een mega ongeluk gehad. Die heeft in coma gelegen en ja, een paar hersenbloedingen gehad. Ja, daar hebben we het gewoon heel zwaar mee gehad met het hele team. En ja, toen was eigenlijk al het moment van dat we zaten te denken aan stoppen. Maar ik had het heel moeilijk mee. Ik wist niet of ik alweer kon rijden, want ik was als eerste bij mijn broertje. En toen werd mijn broertje beter en die vroeg waarom ik niet aan het racen was. Toen zijn we samen weer begonnen met trainen en toen zijn we weer samen gaan racen. Ja, en dan zouden we elkaar samen helpen om naar de wereldtop te gaan. En de eerste wedstrijd van het seizoen ging het ook hartstikke goed. We hebben gewoon een wereld van een wedstrijd gereden. En een paar dagen daarna breek ik mijn rug. En toen hebben we toch besloten om voor de toekomst te gaan en te stoppen met de sport. Lukt dit? Jawel. Ja, aan de ene kant is het een hele grote opluchting, want je wil je kinderen graag gezond oud zien worden. Maar aan de andere kant, we hebben er ook heel veel mooie momenten mee beleefd. Ze hebben heel veel prestaties gehaald, dus dat vlak je ook niet uit. Maar op een gegeven moment is het klaar. Ze moeten aan hun toekomst denken, aan hun gezondheid. En dat is toch het allerbelangrijkste. Ja, het zit in je hart. Je bent een racer en je wil racen. Maar er zijn meerdere dingen.